Jet Air haar eigen faillissement heeft aangevraagd. Dat betekent dat de luchtvaartmaatschappij meteen stopt met vliegen. En dat heeft er weer toe geleid dat heel veel mensen vanochtend naar het kantoor van Jet Air zijn gegaan. Omdat ze ofwel geld terug willen, willen weten wat er aan de hand is. Ze hebben reizen geboekt, gaat dat nog door? Mensen zijn natuurlijk erg emotioneel erover, want als je een reis geboekt hebt en opeens gaat het niet door, wil je direct weten wat er aan de hand is. En er zijn natuurlijk verhalen van mensen die in het buitenland zitten en die een mail hebben gekregen van Jet Air dat er niet meer gevlogen wordt. Dat zijn allemaal problemen die nu opgelost moeten worden. Het gerecht in eerste aanleg heeft inmiddels vandaag het faillissement uitgesproken over Jet Air. En daarmee kun je eigenlijk stellen dat de problemen die ontstonden bij Jet Air, die in eind 2019 begon, direct zijn beïnvloed door de coronasituatie. Het was lastig voor Jet Air om direct in die periode iets op te bouwen. Dat had weer gevolgen voor investeringen, voor onderhoud en dergelijke. Helaas moeten we concluderen dat Jet Air het niet gered heeft.